up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasaba yokormo we wato wispo def mama sernang. Anyung sufsarana se karu ko archi pres partori. Ja, we baro di Noord-Gogo met Zuid-Oost-Gogo met West. We speel def mama sernang. We baro di en we karif ko archi en luku. En mis doja brarut. Ja, Master Gambo. Ude baka fucha de presparnu leksay taki. Uno pusana sepsa we guangan langa. Want bepaalde mij berekent dat ja, kan we stop nee. We gaan door omdat we volgen alle de tolie. Alle de regering zijn komen volgen. En we tak prijs van Sande. Maar volgens mij begin, maar bar alle des man ordinator say de diaspora de serenama say tantra say. We badi man odi en we accident fu harde suru op de bangi fu ko archide pespartor. Want tide o tak over alle de torso want afrekising ba. Natuurlijk afrekising ba dat we tak over bepaalde zaken. En zo maar zeggen. Aso want a kondrem godoro. Natuurlijk. Ja, en dat tewe shisep sa archi maluku mana nasa saba yokormo dan mi ekare wan verbond seti. Want me bedoel taki verstaan wasani. Want mi eden oboro fu verstaan. Ik kan heugen tak wan persconferentie bij ori over tak verkiezen no go boom. Ja, ja. De ba optie. Anga waf de man die up to zetel, nanga A20, dat de man bij een persconferentie, zogenaamd. Dus na dapasan bij BJ City, isabi toch. Maar wasan mi wan leg de man dat uit de man die BJ nanga san van conferentie, tak te de BJ dage feti. Isabi toch. De walop chipchi dage bet abaga futu. Dat de jumpo bartak de bedena feti tu. Niente capito, nada, menoti. Je verstaan. Want de man gogo suku kouru pena wan presi. Ino sabi zijn de do dat. No, no sabi say. Say de. De man vindt dat ka beleid futjan strak tumsi. Oh. Maar soms hier, no, soms is als president. Strak. Je kan tak dat reis doen dat we de mek alles aan loop zat toch. Maar dat je zit Kondre zit hier. Kondre zit hier. Oké. Maar dat de man bericht dat pedego dat na parse bedrog. Op een reputatie dat ze het niet met het land menen. Oké. De menen aan de serefi. Dus de man bericht dat kogo quiz die sorry. Isabito adamek mijato van ma voor gongote. Anga de sixipching. Je verstaan. Dus dat de gogo plak dape. En die de go plak dape. Dat de man bericht dape na populistisch beleid asan gemakkelijk, want die sabo me man in de startblokken no. De man die schrijft de fake news, de man die schrijft de bouwa Facebook, anga de sanati, dat de man wakti, want do fensani. Ja no? Serieus? Ja. Is de man, maar jere no man Sergambo. Alla de man, altijd met tantake. Alla de man sambe skrivi, op sabe gua presi, een microfoon, bar taklau. Juist. De manati, mi, tenminste, ze dan zelfs volgen de man dat ook toe, want alles zijn we volgen. Ja. We volgen alles aan. Mooi. We volgen, if de man, Godoro, volgen aan uw regering. Ja. Luku alles aan zelfs, omdat mi go wel presi ba. Ja. Mi erik ba, tramatei met ja, aan uw regering zit daar samen met ageren no. Sami begreep, a regering die sa okom. Ja. Toef de man bisa de man tak nyum pasi. Na wo chenchen. Dan mi actie bepaalde de man tak maar sa de mo fa. Want dan me verwacht. Natuurlijk. Tak a volk voor Sernang. Ja. Be awan probleem. Ja, de be awan probleem. De man zei waka so. Awan probleem na winkritori. Maar man bij zijn adiri. Dus a volk verwacht die nou dat een nieuwe regering drop de prijs. Sowieso. Want dat is dat probleem voeding van volk toch? Want dat de taki. Ja toch? Sandiri. Want Fossi. Ja. Fossi. Tijdens Santoki. Ja.
En dat de man sapt tak mina fea per. Ja. Je verstaan? Dat de man shima strategie mamanga de man de boom. Dat teji de man odi fa ego anego. Dat no mo de man taki anego. Maar de man no man teji fusein de meki anego. Je verstaan? Maar dat no mo teji. Want die no sabe tu. Want ama temi ko dat hier no. Usa uwani. Dat ama temi ama tak no. De prijs, men verwacht dat de prijs drop. Ja. Maar dan niet, de prijs no drop toch. De prijs moet aanschrijven. Die moet stabiel, de koers moet aanschrijven. Daar regeren die ze doen boos. Dat betekent no. Dat betekent oorlog, dat betekent drama betekent toch. Ja. Want dan ben je change, ben je jong passie. Nee. Ben je next doet dat toch. Nee. Dus meer verwacht dat ons aan nog gebeurt dat. Dus wakti. Ja. Dus de slogan, na lekwan opobari. Ja. Ana deksel. Dat is toch. Dat is niet toch? Dus de man barwan san gewoon. Ja, gewoon een jong passie. Een jong passie, zijn ook change. Ja. Jong we dan mi archi wansani. Bara rut, archi man, luku man na sasa bayo koromo. Het moet me van het hart. Ja. Omdat mi archi wan interview voor Masara Rusland. Ja. En anen dat die mino sabi, maar temi yera ne wansane gebeuren aan mij. Je sabi toch? Ja. Zijn de me wansane gebeuren aan mij. Aman tak duan uitspraak taki, ano VHP doen, maar na santoki no behandelen boom. Ja. Vijf fena pistor dat, want mino man begrijp asani. Want if santoki a president, Ja. ik moet uit VHP, maar voorzitter voor VHP. Ja. En amanom shasan so dis in VHP, amanom shasan naar de groep van 11. Ja. Nee, ja zo a congres baradi. Ja. Binnen VHP a congres baradi. Ja? En asan no deso taki you e kontaki de taxi wani. Want allemaal de aanwezig en correctiemogelijkheden de. Isabi, hier wordt je het zwijgen niet opgelegd. Je verstaan? Je mag voor oppositie in je partij. Is belangrijk. Dat maakt de partij gezond. Isabi toch? Maar aman fentaki na santoki no behandelen boom. Sa president doangam. Jere masariambo. Jere no. Maar in Rusland, eigenlijk am nap zo'n spiegel toch? Ja. Een spiegel. Ja. Dan mij tak bepalen sa, dan mij schifai taki toch? Hij schreef toch? Hij schreef. Misschien uit dat programma die er daarmee taki toch? Ze dan schreef sa, we arki, we schrijven, we lezen en we onthouden. Is dat toch? Ja. Dan weet jij die terug, bakken meneer Rusland, we brengen je terug. Ja. Die 5 jaar terug, dan abop naar VHP behoren samen, toch? Ja. Op een gegeven moment, als zeg maar die Santoki, zei je het akaman behandelen slecht. Ja. Tegen Ronnie Bruce zegt, jere, altijd nieuw naar NPS. Ja. Dus, mi omekaman NPS komen dan mi. Ja. Ronnie taki nee, maar mi ne, je know waar minister, no positie. No. Dan man zei taki behandelen slecht, taki jere, no met de kaman, met jama to ministerie. To ministerie. Nou, presi in de raden. Juist. So, maar apripo archibong. Dat hij na zijn babi. Ja, toch? Hoe mensen eten babi? Ja, ik dacht 2 volgen. 3 of zo. Ja, 3. Ja, 3. Zo. Ja. Dat is to ministerie. Ja. Isabi. Ja, 3 zetelen we hebben. Ja. Na de raden. Juist. Maar, Masara Rusland, mi abu een vraag voorstellen. Ifateri a volk, je achterban nanga a volk, want zijn vergaande uitspraken die doen taksan toki no behandelen boom en dat is storend. Natuurlijk, dat storend je ook toe. Ja. Dat jong fateri sabe de amapane overeenkomst voor je nanga Masara Brunswijk. Doe go wasa watara dape. Ja. Isabi toch? Dem converteri sabe de asani. En dat zijn de Brunswijk nobe wani futak ei staan. Sani awan take you mee. Ja. Ja? Zijn de dat team contacti. Juist.
Im kotaka sandati. Duanga leti na mo maf obia. Isabi toch? Ja. En na obia ibe go wasdape. Je verstaan. Dem duanga leti. Dem converteer afvolk. Samsa. Je verstaan toch? Ja. Maar in teki een groep van 11 tapio versie. Ja. Je verstaan. Dat noem ik een lage streek. Ja. Je verstaan. Omdat dat aan dat is storend. Ja. Yo wakataki. En mi arja interview. Ja. Isabi toch? Dat is zo. Pe suma stella man bepaalde vragen man man piki. Nee. Isabi toch? Nee. Lek je scoive pot die groep van 11. Ja. Groep van 11, groep van 13. Ja. Isabi toch? En doe niks. En hij doet nothing. Ja. Ja. En hij boom ching. Ja. En de karbati was-wasi. Ja. Wat je school je nog toen je ayud na bagatori. Ja, ayud na bagatori. Ayube gama pana. Gomeki sani. En jij nou in voor meneer Rusland in voor nog maar voor de kijker. Die oude vergadering zo. Ja, groep van 11 doen dat weer. De leggen volk uit dat die mag ook gewoon beslissen. Dan mij trekken de structuur. Toen heb je schrijfbaar. Ja, briefje met ik man. Dat is stelbaar. Na pula forum de mij trek de schrijftuur. Dat is stelbaar. Ja. Jullie gaan voorzitter voor Paramaribo van zijn ook weer gekozen. Ja. Ivanildo Plein. Ja, je ziet dat Amanat heeft door de gekozen. Dus dat betekent dat dat beseft de man op de man. Bueno. Omdat Sana Sani. Gewoon omdat Isaf zei bromama berg. Kan de na uitspraak die a voorzitter van VAP namkuso a president taki. Daar boto be going jogo watera. De jompo teki redes fest de gwa sei. Dat die dena de a soye pai. Ja. Maar wansan mi wanteji masara Rusland im sap wansani. Tak aksi baka. A sarap moro aksi fesi. Dat im sabi want if de man kap yanga wa afe sefa aksi. Buldo long. De mo ko stelping. De mo hechtenji. Maar if de nak yanga baga sefa aksi. In een sapsoort inwendige kneuzing of lipjea baga. Waarmee je verder door het leven moet gaan. Je sabi toch, want die zie mekaar na wan lajisani. Na below the belt. Je sabi dat je kotaki. Je hebt vrienden in VAP. We jaren nog. Mioteji wansani. Efi kos krakung. Ating voor utuara. Ja. Dat hem sabi. Dus in op collega uit. Taki abmati in VAP. Je sabi toch. Dat nou een waasje haar pot FSC. Want die loopt het allemaal aan het tapje FSC. Maar dat misschien wat omdat in een partij, me lukt een partij schreef. Ja. NPS. Dan misschien dat je een voorzitter schreef. Ja. Rusland. Ja. De man loopt een heleboel. Nee. Omdat me lukt de steen samen kiezen. Ja. De steen like voorzitter. Ja. Sommige IT dus zo willen maar steen kiezen. Nee, dat is zwak toch? Jere jaso, je wansani. De man zoekt bepaalde smapot in bepaalde positie. Die nog heb nog een druk politieke ervaring. Nee. Dus een stemvee. Ja. En me vinden sari. Dat die. Isabi, me vinden wat trieste sani is misbruik maken van mensen. Isabi toch? Maar wat jaar ten vee niet aan betijden den. Taki, u kan voor jong. Ja. Maar uno lasa oru kader. Want die maat na kraberi, na voorbaka, na adviseer, na sani jepi, postuur bij. Want lukono, ke jongu, je doe kwa jong bulu in one way. Je lono mo je dartel je disito je la bije bulus dan wan se je luki. Ja. Isabi toch? Ja. Aba ervaring. Dus dat die. Je verstaan. Dus dat die. Dus meneer Rusland, me beji te demo nog geef af, want oesdong bijna 16 partijen mogen zo zelf gaan voor one partij. Ja. En nog erbij, dat Jugomoro Fara, je hebt de schepje erbovenop gedaan, en nog een partij naar Masarat Santoki. En als er manati, jepi, 5 jaar terug, voor naar de regering. Ja, voor naar de regering. Ja. Want dan hebben we een Lucia, maar dat nee, je naar mijn brada. Ja. Oteki. Beteki. Maar dat zijn euro kon dan heeft Buna Koja. Dat zijn euro kon. Maar dat gabo, utaki piuso, kon je op chibrek. Ja.
world is just another illusion. So before you check out this time, Don't leave another cornerstone standing there behind. Yeah, we've got to face the day. Ooh, we come what may. We the street people talking. Yeah, we the people struggling. Now they're sitting on the time bomb. Now I know the time has come. What goes on up, it's coming on down. Goes around. Da we shi artiman tak na some jogo de. Yeah. Mana wa storm in wan garasi ara. Yeah. Wan de man meka sani de man taka feti anyunsu biji mora feti. Isabito. Yeah. Ye mekwa lo bari tewelo ma wan chikla pa wan teka man chisi de ye wakai fote tak de mesandela man. Dati. Isabi ala Rusland. Ja. Isabito. Dat die luku brarut me beji me kuyere fa astende dus de na niveau. Ja, die aan niveau, je ziet dat je ook dat een hele tijd over. In principe, a populariteit van die motor, hè? Rusland. Nee, Archie. Hai. Rusland is waka afesi. Ja. Populariteit den baka. Zeker En waka dat. ne fesi. Zeker dat. En me laatste waarschuwen met Ja. je takiere no masara Rusland. Hai. No waka fes goron tapu. Im waka baka goron tapu. Dat sa goron tapu jina dat jo teki. Yes, dat. En no populariteit ga baka. Ja. En dan man die popie naar Kondre, Ja. president, voorzitter van VAP. Ja. En man kiest 45, dus 894 sterren. Zou je kunnen. Met hij, Topscorer. topscorer, als Massautoron president, Ja. Simons, Ja. 41.729. Jere dape. Ik geloof dus, de Amande legt uit nou alle de geweldigheid Rusland. Ja. Nou, als je het door jaren, IT doet zo zoveel. Oh, meni? IT doet zo 501. Le partijvoorzitter. Politiek leider. Ja man. Ja? Dus in principe Amanati, Amano voorzitter moro, aan kan nakta me moro ben voorzitter, want nou een groep LA man in een partij. Ja, want Want groep een groep LA, Itaki, man. een groep Itaki. De groep van 11. Yes, een groep van 11 taki dat mij vooruit, want Ja. Amana 8000 nomo, akisi. Ja. 8591 sting. Ja. Je begrijpt toch, dus Amoro populair te in Sernang, Ja. wat politiek aangaat. Ja. Natjan. Dus in principe afvolk, dat eigenlijk dat hier nog, if bij dit zo dat je een president bent kiezen, Ja. toch? Ja. Afvolk bent kiezen, Ja. dat kan bij de president. Ja, zeker weten. Ja toch, want afvolk kies ja maar voor, maar kies 45 dus. Ja. Dus if president bij kiezen Rechtstreeks. Ai. Ja. Dat man bij door toch? Nee. Da. Want sommige land die de man long man. Met die. Maar ja, Rusland vindt dat een man nog behandelen boem. Ja. Dat die vindt dat hij. Ja. Dat vindt zo. Ja. Dat de man schrijft. Maar die dem leest met Archie Radio. Ja. Die man ten jongens. 16 jaar jongens. Nee. Dan met Archie. Dan Masara Riyad Noor Mohammed. Zal leggen. Die den do. De man. Basha man volledig op Facebook taka loa mijn loe. Oh. Terwijl la man da China ego tak over passie nanga de soort sandati. Ano saak amango do jisernang. Amango na wan conferentie, wan international conferentie pe wan lobby ji kondere Ja. mee. Isabi Okay. toch. En sernawa wan achterstand nanga infrastructuur. Dus Ja. je kan daar ook wat uit het vuur halen. Okay. Na dat amango do ano loa ma loe. Oh. Want dat descrivi. Ja no. Isabi je ma skrif. Maar dat zei dat man bolo. Sabi. Mino sabi zijn de. Amatek centrale bank mee. Nee, de mij zoeken een collega die hoefdraad. Oh. Nou, Dat de mij zoeken. Ama mo tanga hoefdraad. Ja, Oh. ja. Maar ja. Ook toen de man aan minister volksgezondheid toch. Ja, oh. Oh, dus je mag geen vakantie meer nemen. Nee. Maar die reden man goed. Dat zijn niet maar dat
die boefie kon si fa. Ja. Dalo ano komoro. Ano Komoro. Nee. Dus de Sabi to. American de tumangwe. Ja. Conferentie. Ja. Vakantie. Dan nasrip situatie u boefie. So. Dat is eigenlijk ook zo maar Nee. Maar if you going to furu ya shita. Jere ja, if you going to furu ya shita, maar leki furu man tu. Dat na zo. Dat 100% dat is zeker zo. So, gwe dorang ay tori. Maar jij nog maar zeggen, no, jij nog je para. Toch? Ja. Je nog para, daarom stel ik op alle vraag toch? Ja. En mijn luku, en dan zie is de, mijn volgende dan zie je de gekozen als DR. Ja. Toch? Ja. Iedere man, Ja. voor VIP, in een week dat hij. Ja. In een gebied dat hij. Ja. Toch? Dan mijn vraag mezelf af. Jaren para dan precies zo. Minstens verschillen van een heleboel, hè? Nee. Die men goed hè? Feit denk je, sang eigenlijk een paraan moest doen, omdat de paranen, de man kiezen die NDP strak. Ja. I don't know. Nee, en ik ga terug, een aantal jaren terug, Ja. die president BD, Ja. hele weiland BD. Ja. Nou, minesi, voor het missie, alle de mannen pe, missie, piqué dat pe, alle de mannen pe. Nee. Maar minesi, leg me uit, zeep dat pe. Jere ja. Mio teji once. Ai. One mind shift. Muskon da pena para. Ja. Isabi toch. Want opa port dapa Meursweg. Mek ontwikkeling kamp sak. Wat wordt dat pe? Ja, een port dape toch. Wat ga je bedoelen? A port tap ontwikkeling toch. Dus iemand heeft ontwikkeling moet dat Paramaribo. Ja. Dat man door een Meursweg. Ja. Dat man tapu. Amanda a port tapu. Oké, dus zou je doen ook? No op a port. Oké. Ontwikkeling moest kon in para. Wan mindchef moest kon onder de jongen. Ja, ja. En ook kriliba na prioriteit. Hij horen erbij. Ja, ja. Maar sa moest go gebeuren. Wan mindchef moest komen in de jongen. En dan de man zorgen dat hij bepaalde instituten kon in para. Bij de jongen kan lukken dat hij ja zo bijvoorbeeld ministerie. Wan afdeling ministerie van arbeid. Ja. Isabi toch? Ja, ja, ja. Pe jongen want dat arbeid nou een centraal ministerie nou. Alhoewel meer de wan make het directoraat wat ik een kwalijke zaak Dat vind. meer ook toe. Maar oké. Isabi toch? Maar ja, dus de soort sandati. Want je ziet dat een regering die zie, temre nou tussen die campus de Ja. nanga de sandati. Ja, ja, ja. En dat niveau moet behouden blijven. Isabi En toch? wat gaan een grondtory dat? Want if ik to de jongeren moest komen, Ja. dan moest bouwen dat, maar weer een grondtory dat vast isabi toch? Nee, a grondtori de man gebruiken politiek. Oh, ja no? Na politiek de man go gebruiken. En mi saba geest, a geest dat die bij waarse in para. Isabi toch, abe de minister of directeur of een of ander ministerie sani. Isabi toch, a geest dat de wakai zoet fire. Oké. Je verstand toch? Ja. Want jere ja. Pede para per naside. Want ik zat ook in het bestuur van Plantage 4 kinderen als secretaris. Ja, ja. Dus mi kan taki. En mi guru bij de Masara Sider. Ja, ja. Mi leer boomvoerving. Oké. Ja, de man lekker Aaron Whalen. Ja. Isabi alle de man John Wallering Dowland. Alle de man bij ondersteun me. En de man train me. Dus mi sabasani. Oké. Isabi toch. Ontwikkelen, want dat te wan smak mota Holland abe money of wan mij worka wan bedrijf aan mijn bouwen also de ontwikkelen per natie. Nee, infrastructuur. En dat hebben we in 4 kinderen gedaan. Ja, ja. Zorg dat we met infrastructuur. Ja, ja. We zorgen dat in een tien kan kiezen een pis doti. Isabi toch. Ja. Maar het probleem dat er is, Ja. in economische zin, dat de paraan moest go denken taki, i moest haar a kapitaal kona yo. Want we hebben geen kapitaal. Wa busi, udu, wa santi. Maar je moet het tot ontwikkeling brengen. En if you know up money by machine aan de sandati. Ja. En daarmee bedoelt dat je dan moest go per de fondsen, de ja Nova fonds, ja DC fonds. Regerendis. City. Regerendis. Ja, Ja. dus de fonds, en mino hoop dat de man tap de fonds zodat die. Dan if you want do kleine landbouw, you want do sani, dat hem go. En naar president, kabinet voor president, dat dape serefi,
En dat met teji desma en met tanta ken. Ja. Anga alab jong wan sami miti. Anos don tapu ku fes wenkere barsani. Ja. Of je gondro manya bon go sek manya. E sek manya bon. Isabi toch? Nee. Mek gebruik van gov.sr go leesi. Isabi toch? Minder TikTok go lees dati. Dat je sabi taki de ma skrifa project dossier. De van een machine ja van hoe kubote van sanfu draa doti of a sao do. Ja. Isabi. En i op een ministerie voor LVV, die onder haar soort para, die onder haar regering DC. Oh, dat Chan bedoel je? Ja, Ja. de man was Groningen gevolg trainen voor je de paraan voor doen aan moderne landbouw. Dus dat nou of de instituut sang mi ook toe of vet factor dat de jong wan. Ik kan go want gezinslandbouw en jeppie. Ja. Je verstaan. Dus desan dat we mindchef moest komen. Unot nap moro ACC e kosi e kurutu fu laulau sani. Want agro moest content ontwikkelen en zelf nog maar ontwikkelen serfi. Na julek libisma moest ontwikkelen. En dat belangrijk. Want teluku de tradistricti dat je shitaki sadesma be douani keri de jongwe kodwe bakama modern. Modern, ja. Como weina, Saramaka, Wanika, idem dito. De mij doen modern. Waarom kunnen wij dat niet doen? Ja, En want- dat moet gaan gebeuren. Ja, want we staan altijd Jeremie en Lili erop, toch? Ja. Maar staan val me op altijd dag de kuno. Para emigua over mijn familie dat hè. Ja. Tigo dat hè. Dat is asan stil dat hè. Next nepsa. Nee. Omdat op Lili dorp je ziet bangi kon dat hè. Ja. KFC. Alla de geweldigheid. Dat Ja. betekent gewoon ontwikkelen dat hè. Ja toch? Maar zij die asan nog maar gebeuren na para onverwacht bijvoorbeeld. Nou centrum toch? Ja. Maar altijd tegen dat asan stil. Next to de en alle de mannen die je kan Lili dorp. En zolang we zijn def kondape, Ja. jogo epsa. Dat na probleem. Jogo Daar ben ik epsa. Jogo epsa. actie, ja. Dan grond is af me. Dan grond dat af me. Dan adisi. Mi beta kanga wamang. Amanta uno aptrobi meka grobusi. Manaf uno. Maar zo'n ontwikkeling in je. Je moet meedoen aan de economische ontwikkeling van het land. Dus dat die? Ino kan bouw tapa bokshit. Attend dat op zakba. Ja. Ja? Ja, natuurlijk. Je hebt een luchthaven dape. Maar luchthaven no, maar zorg voor een district. Nee. Dus een mindchef moest komen dape. Ja. Pe mango verstand in coöperatie en oppo. Stichtingen oppo voor dusani. En het kapitaal moet van buiten komen. Ja. Dus dat want ik jong oppo je doro. Die a kapitaal meka kapitaal kom meka ontwikkeling kan komen. Tap je doro want je want maar ontwikkeling bestaat niet. Ja. Begravatori. Dus En dat na een probleem. En want er een probleem staat de man go jugu baka fos verkiezen de man gebruiken politieke stunt. Bij de grens voor de per natie dat ook. Dat je abi ook toe busi. ja. Of na sabana, of na swampo. Maar de man vindt dat zij zijn degene die aanspraak daarop maken. Je hebt een boedel. Begin aan die boedel. Lukufa ik kan ontwikkelen aan boedel. Ja. Ja? En mogelijkheden lie. Natuurlijk. Je kan een mobiele zaak gebruiken. Sommige doen dat. Ja. Ja? Want als ik ga wet santi sa de mij doet dat bij awala bapala. Nou verschrikkelijk. Ja. Je verstaan? Dus dat kan ook. Ja. Isabi? O mensen niet kan doen. Dus mogelijkheden zijn er zat, maar je moet willen werken. Dat die. Want mijn chef moest komen. Je hebt dat ook. Nee. Is door drink bier herde. Ja. Dat Dat is is waar. kurutu. De teko karak versterken no storten te de kurutu. Ja, dat is AOV no storten te kurutu. Maar zijn aan je bijdrage? Dat is de hamvraag. Dat die. En daarom aan mijn chef moest komen. Isabi toch. Ja. Pe sani wansan me waarschuwt dat luku chef even na kwa speaker go in een postu. Dat postu dat tek watara. Ja. Ako rust toe. A frustu helemaal. Hey. Je zoekt puranga ambra speakeri. Aan een man. Isabi toch. Even teka krubale kota kop van speakeri. Maar dat zijn we tegen mga sanat. Dat want aki
Yabi wan tusma. Die frusto fasi. En de no wan lose de serefi. En so de chis de jong wan kopota de sei. Maar de jongen, de gaskoren toch? De gaskoro maar is vast aan de gokbatok. Weg van de minste weerstand. En dat moeten we niet meer hebben in para. Oké. Para moet tot ontwikkeling komen. Je sabi toch? Ja. Omdat mi sabi glorietijden van para. Ja, ken ik ook. Mi sap glorietijden van para. Dus dat. Maar adjers taki, een soort kwetje. Men heeft voeding gegeven, maar men heeft niet opgevoed. Ja. Want dat de man breedte, de man rebellerende jongeren, erigeren, meki bari, koi bij een biri, tu biri, jama, maar dringa, maar takwa, tu donsani. Je hebt hem niks geleerd. Ja. En dat hebben we niet nodig, dat we nog wana para. Ja. Oké. Je sabi het toch? Ja, dat miratori. Takator zo in een programma disi. Maar misschien heb je mijn dwalen dat hè. Ja, mijn tijd. Mijn tijd tak hier als een suitief tak over para, omdat uno jona para mina dichtbij met een para, zoals met sari te meluk de situatie. Ja. En ik haal ons aan van de man kies voeding, de man kies pakket, dat bij de vorige regering, Ja. de tijd van Zalige. Ja. En mina hoop dat no regering zou komen. Weg van de minste weerstand. Want die pakket bagat heeft aan napu. Ja. Dat next op sa bagat Dat toch? je teraan frusto speakerie. Dat me bedoel. Maar ja, abiji mandoro, dus op tapu, maar zeg kambo. Atro. We archi maluku mana na sasa ba yokromo. Da utakik ba, dat wan taki. Na forni mana sawe winsi. Unepot no wan takrumo voor de regering die moest komen. De man kon werken. Ja. En waar wij onze medewerking zullen verlenen, wij verlenen. Ja. Je verstaan, want na Sernang, na mama Sernang, we barodi. Ja, we taki grantani dat die bij wan archi en luku. Maar wansan unom vergeti. En aboskopu disi. Anof wanika. Anof komoweina. Anof saramaka. Anof nikeri. Maar die zaf para. Ja. De buruduf mi. Ja. Isabi toch. Meku chenchi. Trusiani na grond. Paranuansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter. De kan tak ai. Minawa daja para uma. Of minawa daja para man. Je verstaan, dan me vier trots, me vier biji, want me data pa grens ma me den para toe. En me trusman in agron dape. Suman kan parboto koloko. Me trusman in agron, me mek moiti, me sorgo en soye meki biji famiri. Me taku grantani. En mine na mazar degna ti gambo. Ja, mazar gambo wap tapti baka ma tantaking ina programa disi. Funo troe doti tapstra. Lekser namang. No troe doti tapstrati. Hoor you kondre sarna kring. Dat je kan altijd op je borst tak. Mi, nou echte sanamang. En me hoor me kondre kring. Met dat grantani, te ongetralies baka.